Het weer was een donkere novemberdag. Een novemberdag met uit een trof wat rein of licht rein. Dat gelde vooral van de morgen. Van de middag waren het droeg en hier en daar wat opklarings. Wel de verwachting. Joen en vannacht, ja, bewolking, maar ik flinke opklarings. En als het opklaart, hebben ik kans op mist. Temperaturen staan 3 of 4 graden en de wind zwak ontmatig, maar die ziet het meer en meer het oosten op en die wordt letter vannacht wat sterker, vooral in het kust- en waardgebied. En dan zetten we op naar morgen. Morgen beginnen we in de maand nog maar de kans op mist, verder komt de zinnen er meer en meer bij en lijkt het best een hele aardig dag te worden. We kunnen er wel even op uit. Temperaturen zo'n graden. Maar mensen, er komt ook een stevige wind te staan, matig en vrij krachtig uit het oosten, waardgebied, kustgebied krachtig en dat betekent dat het kouder omvielt, dus goed klaaien. Dan op naar het vooruitzicht. Maandag beginnen we nog maar zo'n graden, wat lichter rein. Tienje uit een droog rein, zo'n 6 graden. En dan zullen we in de nacht al die temperatuur zakje. En dan gaan we naar de wagen. En dan zullen we de eerste sneeuw van dit seizoen komen. Het deel is misschien wel weer te sneeuw, maar het is wel sneeuw. En ik hier en daar nog wat rein. Temperaturen 4 graden, in de nacht al lichte frost. En tak ik het toontje vreed, ik uit een droog sneeuw bij hun. We zullen het er een manje weer doen, dus we met een manje maar weer even in het wagen.